De havens en natuur in en om Jennewaard worden de komende jaren van miljoenen opknapt. In totaal stekken provincie, gemeente en ondernemers 3,7 miljoen in het sanneem waterfront Jennewaard. De opknapbeurt moet ervoor zorgen dat er meer toeristen naar het dorp komen. Bij de rechtbank werd op dit staatsprutsen hoe het al of net iepengaan van het zwembad Skatsenburg bij mijn naam. Het bad zou nevens de afspraken met de gemeente al op 1 mei iepen moeten, maar nevens eigenaar van Boma is dat net mogelijk door technische mankementen. De gemeente bestrijdt dat. De squale in Marsum kan voor eerst iepen blijven. Nevens de beslissing zouden er in 2020 te min leerlingen wezen om de squale iepen te houden, maar dat we terug het dorp zien sprutsen. De gemeente is dat nou, maar de dorpsbewoners eens. Een dag na het Ameland is het leukste uitstapje van Friesland. Dat is de uitkomst van een verkiezing door de ANWB onder haar leden. Jonker het Ameland wien ik het planetarium in Frencher en Bistenpark Aquazoo in Ljouwert nomineren. Maar het Ameland giet dus maar de prijs aan. Joen bleef het lang warm, maar om 8 uur een graad als 20. Vannacht koelt het al naar 10 graden. Morgen op nij simmers met 22 en 25 graden.